Een strandkrab in zijn eentje aan de wandel op het strand. Dat lijkt misschien zo. Maar een strandkrab is bijna nooit alleen. Op zijn harde buitenkant, zijn pantser, leven ook dieren. Zeepokken, muiltjes, morsdiertjes. Allemaal meelifters. Die hier aan voedsel kunnen komen. Krabben hebben er geen last van. Krabben kunnen niet makkelijk groeien. In hun harde pantser is namelijk geen beweging te krijgen. Om groter te worden, moeten ze vervellen. Ze krijgen dan alles nieuw. Van schild, ogen tot scharen en kieuwen. Ook een verloren ledemaat groeit dan weer terug. Krabben paren als het pantser van het vrouwtje nog zacht is. Mannetjes strijden met elkaar om de vrouwtjes. De winnaar houdt haar vast tot en met de paring. Hoe je het verschil ziet tussen een vrouwtje en een mannetjeskrab? Dan moet je eens kijken naar de staart op zijn buik. Als deze breed en rond is, dan is de krab een vrouwtje. De staart lijkt een beetje op een bijenkorf. Als het achterlijf smal, spits en driehoekig is, in de vorm van een vuurtoren, dan is het een mannetje. Na de bevruchting houdt het vrouwtje de eitjes vast onder haar staart. Deze eitjes groeien in de zomer uit tot vele duizenden minikrabjes. In de zomernachten jagen strandkrabben op het wad en op het strand. In de winter trekken ze naar dieper, warmer water. Strandkrabben zijn alleseters en de opruimers van het waddengebied.